Zeeuwse woningen gaan als warme broodjes over de toonbank. Het is maandag 17 augustus, dit is Zeeland Nu. Huizen worden sneller verkocht dan vorig jaar. Kolossaal werkschip trekt veel bekijks. En Molukse klederdracht mag niet verdwijnen. Dames en heren, goedenavond. Dit voorjaar was er bij makelaars en huiseigenaren even het schrikbeeld van de crisis van 2008. Huizenprijzen in een vrije val en geen koper te vinden. Maar niets bleek minder waar. Het afgelopen kwartaal werden woningen in Zeeland sneller verkocht dan in dezelfde periode vorig jaar. Vooral appartementen en 2 onder-één-kap-woningen zijn erg in trek. Het idee was, jongens, daar komt een gigantische wereldramp op ons af. Ja, we gaan geen huizen meer kopen, we gaan ons wegsteken, de gordijnen dicht. Helemaal geen waar. Want de mensen zijn juist net andersom gaan denken van, goed, het wordt moeilijk om ons te verplaatsen. Dus we moeten zorgen dat we wat meer ruimte voor onszelf krijgen. Er moet een tuin mee zijn, de kinderen moeten thuis kunnen blijven. Maar ook, je moet ook mensen kunnen ontvangen thuis. En zeker nu dat er weer de corona een beetje opstijgt, zie je ook ineens weer dat mensen dat toch weer terug oppakken. Stonden de huizen vorig jaar nog 36 dagen te kopen in Midden- en Noord-Zeeland. Nu zijn dat 30 dagen. En ook in Zeeuws-Vlaanderen is er een afname van 5 dagen ten opzichte van vorig jaar. Dat geldt vooral voor de huizen in de prijsklasse tot €340.000. En eigenlijk wat boven die waarde is, dat zijn toch heel veel mensen iemand die gaat dus een 201-kapwoning verlaten en die gaat naar een vrijstaande woning van boven die prijs. Dat is iemand die eigenlijk binnen het gebied gewoon verhuist. Maar tot die €340.000 heb je dus gewoon de instroming van buitenaf. Wat nog een keer extra krapte in de markt geeft. Dit zijn de 3 belangrijkste redenen voor die krapte op de woningmarkt. 1. Mensen kopen een recreatiewoning. 2. Senioren blijven langer in hun huidige woning zitten omdat gelijkvloerse woningen schaars zijn en de prijzen van appartementen stijgen. 3. Mensen uit de Randstad kopen een woning in Zeeland. Vanwege het thuiswerken hebben ze behoefte aan meer ruimte. En dat maakt de zoektocht voor Sanne van der Leer uit Middelburg lastig. Zij zoekt sinds juni naar een nieuwe woning. Er zijn heel veel mensen die willen een woning wat af is. Ja, ik ook. Ik heb niet heel veel zin om te gaan klussen, want ik moet alles laten doen. Dus het is gewoon moeilijk omdat er zoveel mensen zijn. Ze doen vaak een vooraankondiging op internet of op Facebook of Instagram. En als ik dat niet zie en ik bel dus pas op de dag dat het online is gekomen, dan pies je soms wel eens naast de pot, Want dan is het gewoon, er staan al zoveel bezichtigingen gepland, we houden het hierbij. Dus dan kan je al niet komen kijken. Sanne merkte dat ook bij de verkoop van haar eigen huis. 16 mensen kwamen kijken, maar er was veel meer belangstelling. En dan waren er nog op een wachtlijst. Maar daar zijn we niet meer mee, die hebben we niet meer uitgenodigd, Er zijn 22 en 23 juni zijn er bezichtigingen geweest. En 25 juni heb ik al kort gegeven op het bod. Sanne moet in februari haar woning pas uit en dat geeft haar dus nog wat ruimte om verder te zoeken. En mocht dat niet lukken, dan heeft ze iets achter de hand. Dan ga ik even tijdelijk terug naar mijn vader. Dus ik heb gelukkig wel een luxe positie. De lang verwachte aankomst van 's werelds grootste werkschip, de Pioneering Spirit, werd vanmiddag door veel mensen vanaf de kant in Zeeland bekeken. En sommige mensen mochten nog net ietsje dichterbij komen. Havenbedrijf North Seaport nodigde 20 scheepspotters uit om de binnenkomst van het 382 meter lange en 124 meter brede werkschip van dichtbij mee te maken. Die stonden eerste rang vanaf een rondvaartboot. Ja, de veelvuldigheid, wat dat hier allemaal kan. En, de grootte, de breedte, het is gewoon super. Ja, groter dan ik dacht. Dat kan je lastig inschatten, hè. Meestal ken je die containerschepen wel, van H&M en zo. Maar ja, dit is machtig groot, zeker van dichtbij. De Pioneering Spirit levert in Vlissingen-Oost 2 onderstellen voor booreilanden af, die ontmanteld moeten worden. Een simpel klusje, want deze gigant kan complete boorplatforms optillen. Veel toeschouwers aan de kant en dus mooie Zeeland-promotie. Ja, en zeker gezien de belangstelling overal op de dijken en hier aan boord is volgens mij wel iets machtig waar Zeeland trots op mag zijn. Ja. Je zet toch weer Zeeland op de kaart. Dat vind ik gewoon mooi. Het schip blijft niet lang. Vannacht dan vertrekt hij alweer. Belgische toeristen mijden veren terwijl dat onnodig is. Dat vermoedt de Veerse Stadsraad.
De gemeente heeft kleurcodes ingevoerd om mensen te wijzen op de coronamaatregelen, maar die zijn veel te verwarrend. Oranje hier betekent dat er bepaalde maatregelen genomen worden. Betekent niet afraden om naar Veren te komen. Terwijl oranje bij het ministerie van Buitenlandse Zaken betekent alleen noodzakelijke reizen. Dat werkt verwarring in de hand. Ik denk dat dat jammer is. Dat is een negatief effect van het kiezen voor kleuren. De stadsraden van Domburg en Zouterlanden zijn juist erg tevreden over de druktescenario's van de gemeente. Voor een aantal buslijnen van Connection geldt vanaf komende zondag andere vertrektijden. De grootste veranderingen in de dienstregeling hebben te maken met het verplaatsen van de mbo-opleiding voor uniformberoepen van Middelburg naar Goes. Bovendien rijden de lijnen 19, 223, 258 en 395 vanaf volgende week weer volgens de normale dienstregeling. De buurtbussen blijven voorlopig overigens nog wel in de remise staan. En nog even, en dan moeten deze chalets weg van camping De Witte Raaf in Arnemuiden. Op 1 november moeten ze weg zijn om plaats te maken voor het nieuwe waterpark Het Veerse Meer. Dat valt voor deze campinggasten na meer dan 15 jaar erg zwaar. Met een droevig hart gaan wij deze plek verlaten, want wij hebben hier van de eerste dag dolgraag verbleven. Bij camping De Kruidmolen even verderop liggen plannen klaar om de campinggasten een nieuwe plek te bieden. De vraag is nu, krijgen ze daar een vergunning voor? En stel u voor dat dat niet zo is, dan staan hier bij wijze van spreken een dikke 100 mensen met een chalet, waar dat ze nergens mee naartoe kunnen. Dat zijn vragen die ons als bestuur gewoon nachten wakker houdt. Klededracht. In Zeeland denken we dan al gauw aan bloedkoraal en gouden krullen. En hoewel het nog nauwelijks wordt gedragen, zijn er gelukkig wel allerlei mensen die zorgen dat de kennis erover blijft. En dat geldt niet voor de Molukse klededracht, merkt Jerry Hetari uit Middelburg. Hij werkt soms maanden aan de bijzondere kostuums. Molukse klederdracht wordt enkel nog gedragen bij feesten en kerkelijke gelegenheden. Jerry Hetari heeft een missie: zorgen dat de traditionele dracht niet in vergetelheid raakt. Mensen weten eigenlijk helemaal niet meer hoe ze klederdracht moeten dragen. Echte klederdracht verandert niet. Als je bijvoorbeeld Zeelse klederdracht hebt, die was 300 jaar geleden ook hetzelfde. Dus hetzelfde geldt ook voor Molukse klederdracht. Is ook altijd hetzelfde gebleven. En dat stukje, dat zijn wij eigenlijk binnen onze Molukse gemeenschap kwijt aan het raken. Jij vindt dat jammer? Ik vind dat heel erg jammer, want het is een stukje cultureel erfgoed. Hè? Daarmee bevestig je ook je identiteit. En dat is ook mijn manier om mijn identiteit te laten zien. En ook om de mensen te laten weten van, dit is de manier waarop je kleding behoort te dragen. Ik word daarin geholpen door mijn tante Etta Lewakabessi. En tante Etta is een autoriteit op Molukse klederdrachtgebied. En zolang ik nog informatie van de eerste generatie kan vergaren, moet ik dat gewoon doen. En zij ondersteunt mij daar ook heel goed in. En als ik het niet goed doe, dan krijg ik op mijn donder. En niet zo'n klein beetje, maar heel erg, want ze is heel streng. Maar dat is alleen maar goed, want als je iets wil doen, dan moet je het goed doen. De manier waarop ik Joya heb aangekleed, heeft eigenlijk te maken met haar afkomst. Joya die komt vanuit een familie die toch tot de betere middenstand behoorde. En dat zie je ook helemaal terug in haar kleding. Ze draagt goud, ze draagt rijke stoffen. Joya die krijgt 4 spelden in haar knot gestoken. En daarmee weten we ook allemaal dat zij haar geloofsbelijdenis heeft gedaan. En als laatste krijgt ze een sisir in haar haar. En een sisir, dat is letterlijk vertaald kam. Nou, en hiermee is Joya eigenlijk helemaal gereed om naar de kerk te gaan. Prachtig gezicht. Dan gaan we voor het weer naar collega Carlijn de Splinter. Nou ja, natuurlijk niet helemaal, maar toch wel een beetje het weer van gisteren, einde van de middag. Klopt, dat er leverden spectaculaire plaatjes op.
Overdag was het eigenlijk best wel lekker weer, wel een beetje warm. Maar aan het eind van de dag sloeg het weer om. En dat leverde deze donkere luchten op. Het KNMI waarschuwde zelfs voor code oranje. Zware onweersbuien. Het leverde wel wat stormschade op in Zeeland, maar niet zoveel. Vooral deze prachtige foto's. Ja, mooie plaatjes, ja. En dan heb je nog een foto meegenomen, maar die is heel wat minder mooi om naar te kijken. Eerder luguber zou je kunnen zeggen. Er is een plastic hoofd gevonden dit weekend. Weet de politie er al wat meer over? Nou, een voorbijganger die trof het hoofd aan in Goes-Noord. Het hing aan een viaduct, aan een visdraad. En het was ook helemaal besmeerd met rode smurrie. Het is gelukkig geen echt hoofd, het is een kappershoofd. Maar de politie spreekt wel over een misplaatste grap. Want wie doet nou zoiets? Ja. En hij heeft het hoofd meegenomen en vernietigd. Ja, weten ze al wie dit op zijn geweten heeft? Nee, dat is dus niet bekend. Oké, goed. Was dit het? Dit was het voor vandaag. Dan kunnen we nu naar het weer. Carlijn, dankjewel. We begonnen hoopvol en zonnig, maar later kwamen er steeds meer stapelwolken, regen en onweer bij kijken. Later in de avond wordt het overigens gelukkig wel weer helemaal droog. En morgen eigenlijk een dag die volgens precies dezelfde stramien verloopt. Het begint zonnig in de ochtend en later dan weer meer buien. Maximumtemperatuur ligt rond de 23 graden. En de Trots op Zeeland zometeen gaan we nog even dat warme weer opzoeken van het afgelopen weekend. Om te horen wat mensen toch eigenlijk doen als ze de hele dag op het strand zitten. Lekker mensen kijken, lekker liggen. Normaal een hele drukke baan en nu gewoon even lekker helemaal niks. Dat is genieten. Oh, stoeltje mee, parasolletje mee, koelboxje mee. Heerlijk. Nou, dat... Optimaal genieten. Ja, toch? En straks veel meer en natuurlijk ook het uitgebreide weerbericht van Jules Gernhardt. Ik wens u nog een fijne maandagavond.